naar Rome en het was mijn eerste solo trip. En het was ook de eerste keer met het vliegtuig, dus het was best wel zo ja, een beetje uit mijn comfortzone treden. Maar het was echt een superleuke ervaring en ik ben heel blij dat ik het gedaan heb. Dus ja, ik zal daar een beetje over vertellen. Over wat ik precies heb gedaan en wat ik heb bezocht. En ondertussen ook een aantal fotootjes tonen, een aantal filmpjes ook. En een kleine mini-tour van de Airbnb. Alright, dus het was mijn eerste ja, solo trip. En ja, ik heb vroeger wel al eens zo een aantal dagen ja, op, ja, op een klein tripje geweest, zo een weekendje weg. Maar dat was zo altijd in België. Dat was een keer naar Gent voor een aantal dagen, een keer naar Brugge en ook een keer naar Ronsum of in die regio, de Vlaamse Ardennen. Maar nooit echt zo, ja, ver weg naar een ander land, ver weg van het kleine België. En alleen voor een langere periode. Dus ja, dus het was best wel zo iets waar ik naar uitkeek en ergens ook dat ik dacht van ja, hoe gaat het zijn en hoe ga ik mij voelen. Waarom ik voor Rome heb gekozen was eigenlijk omdat het ja, een van de eerste plaatsen was die in mij opkwam. Eigenlijk het eerste. Ik dacht eigenlijk van ja, misschien kan ik naar Italië gaan en dan ja, dacht ik gewoon aan om naar Rome te gaan. En volgens mij heeft dat te maken met dat ik er ja, over geleerd had tijdens kunstgeschiedenis vroeger. En dat je dan ja, al een beetje een beeld hebt van Rome, van hoe het er ja, uitziet. En de geschiedenis ook die erachter zit. Ook door naar films te kijken die ja, gemaakt zijn geweest in ja, Rome of in die regio. En ja, dat je dan ziet van hoe het daar zo ja, gezellig is en zo, die leuke straatjes. En dat het daar ook ja, een stukje warmer is dan hier bij ons. Ja, ik denk zo door erover te leren vroeger op school en dan films te zien en ja, dingen tegen te komen online, dat ik al ja, een beetje een beeld had van hoe het zou zijn in Rome. En dat ik daarom eigenlijk daarvoor had gekozen, want van ja, veel andere landen, steden ken ik quasi niks. En van Rome kende ik dan zo een beetje, dus dacht van ja, misschien is het wel leuk om naar daar te gaan. Ja, het idee om dan effectief op reis te gaan was iets dat een lange tijd ja, in mijn hoofd zat. Gewoon als gedachte van ja, misschien kan ik een keer op reis gaan. Maar dat is voor een lange tijd nooit echt ja, concreet geweest. Zo van ja, ik kan dat misschien wel doen, een keer op reis gaan alleen. Maar zo waarschijnlijk ook dat het een beetje eng was om dat te doen. En dat ik daarom niet daar zo echt over durfde na te denken in concrete zin van echt actie ondernemen en effectief vliegtuigtickets kopen en zo. En het was vorig jaar tijdens de zomer dat ik dacht van misschien kan ik naar Rome gaan. Maar toen ja, was het daar super warm en was het zo ja, in de 30 graden en misschien zelfs 40 graden. En voor mij is dat gewoon veel te warm. Ik kan niet zo super goed tegen hoge temperaturen. En ik dacht van ja, Jolien, dat is echt niet slim om dan naar Rome te gaan, want het is daar veel te warm. Ik had toen wel ja, op Airbnb al een keertje gekeken of dat ik een kamer kon vinden en ik was op zoek naar een kamertje met een douche, inclusief ontbijt. En ik had toen iets tegengekomen en het sprak mij echt direct aan en ik had zoiets van ja, dat is eigenlijk perfect voor mij. En ja, ik had al eigenlijk al zo zin om naar Rome te gaan voor die kamer
goesting kreeg om naar Rome te gaan. Maar ja, dacht van ja, het is veel te warm in de zomer om te gaan. En toen dacht ik van misschien kan ik in het najaar gaan. Maar ik vond dat dan ook precies niet zo'n goed moment of zo. En ik heb het dan eigenlijk een beetje laten varen, dat idee. En die Airbnb ook. Maar dan, ja, dit jaar was het dan dat ik dacht van, misschien kan ik dit jaar naar Rome gaan. Dus ja, toen dacht ik er gewoon weer aan van, misschien is dat een mogelijkheid om dit jaar wel op reis te gaan. Ik had een aantal maanden geleden, dat was in februari, met een vriend afgesproken. En dat was iemand ja, die ik al heel lang niet meer had gezien. En ja, het kwam zo eventjes ter sprake van dat hij op reis ging gaan. En ik zei van dat ik ja, ook graag op reis zou gaan naar Rome. Maar dat ik zo precies niet durfde of zo. Er was iets die mij tegenhield, ja, een beetje toon dat er een bepaalde drempel was. En dat ik, ja, volgens mij was het zo, gewoon omdat ik het niet ken, zo van, ja, de luchthaven, hoe zit dat in elkaar? En je bent dan wel echt ver weg van thuis. En zo ja, een beetje die schrik die erin zat. En die vriend stelde dan voor van ja, misschien kan je een aantal maanden op voorhand de vliegtuigtickets al kopen. En dan ben je gewoon al op dat vlak al, is het al oké dat je dat al hebt. En dan is het gewoon een kwestie van nog voor te bereiden op de reis. En ja, ik vond het eigenlijk wel goed advies van hem. En op het moment dat hij het zei, dacht ik ook van ja, dat kan wel, maar zo niet denken dat ik het effectief zou doen. Want het was zo iets in mij die zoiets had van ja, zo twijfelen en dan ja, het toch effectief niet durven te doen dan. Maar ja, ik heb de week erna dan toch de vliegtuigtickets gekocht en there was no way back. Ik ging naar Rome. Dus hij heeft dan, ja, zo dat klein duwtje even in de rug dat ik eigenlijk ja, nodig had om dan toch effectief actie te ondernemen en het te doen. En toen was het zo van ja, nu moet ik wel gaan, want ik heb de tickets. En zoals toen dat ik de tickets had gekocht, was het zo ja, 3 maanden voor de reis, voordat ik effectief op reis ging gaan. En dus er was nog super veel tijd om voor te bereiden. Voilà, ja, het was eigenlijk dan zo begonnen met zo daar lang over na te denken en het dan effectief concreet maken en het doen. En dan ja, heb ik een beetje voorbereidingen gedaan en dan was het zover. En heb ik dan met de trein geweest naar Brussels Airport, naar Zaventem. En dat is wel heel gemakkelijk, vind ik, als je zo met de trein gaat naar de luchthaven. Die stopt gewoon pal bij de luchthaven en dan is het gewoon een aantal verdiepingen naar omhoog. En je bent er dus, dat was super gemakkelijk. Ik had zo een beetje opgezocht van hoe het zo in zijn werk gaat eens dat je op de luchthaven bent. Want ja, ik was daar nog nooit geweest. Dus zo ergens mee gewoon goed willen voorbereiden. En ik had zo dan gelezen van als je naar de security check gaat, de security controle, dat je dan ja, jouw gels en jouw vloeistoffen dan apart legt en jouw elektronische toestellen ook. En ik had waarschijnlijk wel 15 keer of zo die pagina van de website van de luchthaven zo gelezen met hoe de security controle in zijn werk gaat. En dan toch, als ik dan daar effectief was en dan die gels en die vloeistoffen apart legde en die elektronische toestellen, dat ik dacht van, doe ik het wel juist? Terwijl ik, ja, gewoon, terwijl het is echt niet zo moeilijk, het houdt echt niet veel in. En toch dan denken dat je het verkeerd doet of zo. En ik voelde mij zo wat opgejaagd, omdat er zo een korte rij achter mij stond. En dan zei ik tegen de medewerker van, doe ik het eigenlijk wel juist? Maar het houdt echt niet veel in, het is eigenlijk zo belachelijk eigenlijk als je daarover nadenkt. Maar ja, het was gelukt.
ging super snel. Dat duurde zomaar 2 à 3 minuutjes of zo. En eens dat gepasseerd was, had ik zoiets van, amai, dat ging snel. En was het dan gewoon de kwestie van te wachten niet. En ja, hetgeen waar ik toen zo gewoon wel een beetje schrik voor had, was het vliegtuig nemen. En ik vergeleek het een beetje met als je op een attractie zit die in de lucht gaat. En dat is iets waar ik sowieso geen fan van ben. Ik ben veel liever iemand die met mijn voeten op de begane grond staat en dat je daar zo gewoon controle over hebt. En eens dat je in een vliegtuig zit, ja, in mijn ogen verlies je dan die controle. Dus ja, ik wist niet goed van hoe ga ik mij voelen eens dat ik op de vliegtuig zit. Dus dat was iets dat ik niet wist van hoe gaat dat zijn. En ik zat aan het raam. Ik zal nu een fotootje tonen. Dus ik zat aan het raam. En ik dacht dat dat een goede plek ging zijn om te zitten. En ja, uiteindelijk was het wel nog een goede plek, zo aan het raam. Maar ik hield zo krampachtig de armleuning vast. En dan nog een keer met mijn andere hand zo. En dat was dan toch wel omdat ik zenuwachtig was. En mijn hand was ook aan het zweten, dus ik voelde me niet zo comfortabel. Maar ja, ik denk dat dat ook wel normaal was. En ik had ook tegen mezelf gezegd op voorhand van, het is oké als je jou zenuwachtig voelt. Dat is heel normaal als je dat nog nooit hebt gedaan. Dus ja, ik voelde me gewoon niet zo comfortabel in het vliegtuig. En dus ja, ik hield die armleuning volgens mij de hele rit vast. En de rit duurde zo, de vlucht was een kleine 2 uurtjes, dus dat viel wel mee van Brussel naar Rome. En ik hield zo die armleuning vast, eigenlijk als een soort van een steun dat ik nodig had. Ja, ik weet niet, klinkt misschien heel raar, maar uiteindelijk hielp het mij wel om een soort van wat rustig te worden of zo. Maar uiteindelijk, al bij al viel het wel goed mee. De heenreis met het vliegtuig. En viel het veel beter mee dan dat ik dacht eigenlijk. Dus, maar ik was wel blij eens dat we geland waren en terug op de begane grond waren. En ik moet zeggen, de luchthaven van Rome, Fiumicino, of ook wel Leonardo da Vinci genoemd, is super groot. Echt heel imposant. Je hebt zo van die ellenlange hangen, maar het is echt super groot. En er is zelfs zo'n hang waar je zo beeldhouwwerken hebt en dan kan je zo met een QR-code scannen om het verhaal te weten achter het werk. En het was wel zo eventjes wandelen in de luchthaven. Ik denk dat ik zo 10 minuten of zo heb gewandeld van uit de gates naar de uithang. En ik had toen een vliegtuigticket. Ja, dat heb ik gekocht ook. Nee, ik bedoel, ik had een treinticket gekocht op voorhand. Ik ging dan met de trein naar de Airbnb gaan en dat was eigenlijk de vlotste route om te nemen. En je hebt zo 2 soorten treinen. Je hebt zo Leonardo Express en dan de gewone trein. En de Leonardo Express die gaat gewoon van de luchthaven naar Rome Termini naar het station. Dus het is gewoon 1 halte op en af eigenlijk de hele tijd. En ik had dan de gewone trein genomen omdat ik een andere halte nam dan het station. Ik ging naar Roma Tuscolana en dat was dan nog 20 minuutjes wandelen van het station naar de Airbnb. En de aansluiting met de trein was echt perfect. Hij stond er al en het was eigenlijk echt de heenreis was perfecto. Er waren geen vertragingen, niet met de NMBS, want in België is het niet altijd zo goed met treinen. Soms is er wel een keer een vertraging. Maar oké, die dag was het echt super. Het kon eigenlijk niet
het hier doen op de trein in België. Dus ja, het principe is gewoon hetzelfde. En ja, ik kwam bijna aan in het station van Tuscolana. Ik zag zo de donderwolken dichterbij komen en dacht van oei, dat was niet zoals ze het hadden voorspeld, het weer. En eigenlijk was het enkel toen dat het regende. Maar alle andere dagen was het echt supergoed weer. Eigenlijk hadden ze voorspeld dat het grootste deel van de dagen dat ik er ging zijn, ja, ging regenen en ging donderen. Maar eigenlijk viel het echt supergoed mee. Integendeel, het was echt heel mooi warm weer. En enkel toen eigenlijk als ik aankwam in Tuscolana was het zo eventjes een dondervlaag. Maar ja, als dat gepasseerd was, dan ik heb gewoon eventjes gewacht dan bij het station. En als de dondervlaag voorbij was, heb ik dan vertrokken naar de Airbnb. Dus ja, ik ben zo blij dat Google Maps bestaat, want dat is zo gemakkelijk. Echt, ik heb er zoveel gebruik van gemaakt. Ik ben echt heel blij dat dat bestaat. En ik denk dat ik niet de enige ben daarin. Dat is echt zo gemakkelijk om je weg te vinden. En ook gewoon als je ja, de snelste route wilt te weten komen met bijvoorbeeld de bus of de metro of met de trein, is dat echt super gemakkelijk. Dus voilà, en dan kwam ik aan. De Airbnb was echt ja, superleuk. Ik zal een aantal fotootjes ook tonen. Het was zo ja, maar allemaal zo plantjes en de locatie was eigenlijk echt ideaal. Het was zo in een iets rustigere buurt, had ik de indruk. En de Airbnb, de kamer, was op de 8e verdieping, dus je had een mooi uitzicht ook wel, vond ik. En ik zal nu een kleine mini-tour tonen van de kamer. Ik heb zo een filmpje gemaakt van de kamer. En ja, je zal wel horen aan het geluid dat het ietsje anders is, want ik had een andere microfoon mee. Dus het zal eventjes waarschijnlijk wel een beetje anders klinken. Dus voilà, de mini-tour. Hoi hoi, ik ga een kleine tour geven van de kamer waarin ik verbleef in La Bella Vita in Rome. Eerst eventjes het uitzicht tonen. Het is al mooi zonnig warm weer. En links kan je echt wel ver kijken. Heel leuk. En check mijn hippe slofjes. Heel cool. Heel fancy. Zo, het is wel een leuke vloer, vind ik. Zo leuke structuur. Dus dit is het bed. Met tv. En hier een leuke lamp. En zo ziet de kamer eruit. Het is een klein kamertje, maar voor mij is het eigenlijk perfect. En hier allemaal fragmenten van boeken. Als decoratie. Aan de muur. Klein friootje. Het ontbijt. Ik heb er al een beetje van gegeten. Ik ga straks nog een beetje eten. Het is momenteel 7 uur. Vrij vroeg voor mij. Dit is de kast. Ik heb er al een beetje kleertjes in hangen. Een bed of een klaksje, zoals we zeggen in het West-Vlaams. Alright, dus hier stockeer ik alles in deze kast. En dan hierboven staat er nog een grote mand. Volgens mij zit er hier niks in. Denk ik. Nee.
En dan hieronder kan je ook nog dingetjes in de kast stoppen. Voilà. Zat een stoeltje. Hallo. En dan de badkamer is hier. En het uitzicht zie je hier ook een beetje. Hier kan je echt wel heel ver kijken. Voilà. En dan de badkamer, douche en ja, een bidet wat ze hebben in Italië. Dus doei doei! Ziezo, dit was de mini-tour. Een hele korte rondleiding, maar het was ook ja, een hele kleine kamer. Maar voor mij was dat eigenlijk perfect. En ik was super blij dat er zo een frigootje was. En dat er zo een aantal ja, koude drankjes klaar stonden. Ja, het was echt super. En de kamer werd iedere dag schoongemaakt. En het ontbijt werd aangevuld. En de drankjes ook. En de host was ja, super vriendelijk. Hij had mij verwelkomd bij aankomst. En dan gewoon duidelijke uitleg gegeven over hoe dat je naar binnen gaat en naar buiten gaat. Ja, gewoon duidelijke uitleg gegeven. En ja, toen kon het eigenlijk beginnen, de reis. Dus ja, ik had dan alles uitgepakt en ja, ik kwam zo aan. Zo rond de 8 uur of zo in de avond. Dus ik had toen eigenlijk niks meer gedaan. En ik was ook wel zo moe, denk ik, of zo van het reizen. Ja, het was zo heel veel nieuwe indrukken. En ze zeggen wel eens zo dat reizen vermoeiend kan zijn. En ja, ook al was het wel een korte reis, maar ik denk dat het zo precies wel veel energie of zo van mij vroeg. En dat ik eigenlijk s'avonds gewoon zo ja, precies ja, moe was of zo. En dat ik geen zin had om iets te doen of zo. Dus ik heb gewoon alles op mijn gemak uitgepakt en de kamer ja, gewoon bekeken en dan gaan slapen. En dan ja, opstaan. Ik heb vrij vroeg opgestaan eigenlijk. Ja, zo rond 6 uur of zo, of 6:30. Wat totaal niet ik is. Ik bleef heel graag liggen. Maar ja, daar was het echt zo van, ja, ik kon bijna niet anders dan vroeg opstaan en gewoon genieten van de zon die opkomt en ja, een mooie uitzicht. En ik kan ook een fotootje tonen. Ja, hier zie je zo dat de zon zo wat aan het opkomen was. Dan een fotootje van het ontbijt. Het was heel wat om te eten. Ik eet eigenlijk niet zo superveel voor het als ontbijt als voor het ontbijt. Om te ontbijten. Ja, oké. Mijn zinsconstructies zijn soms zo raar. Want dus als ik ontbijt, eet ik eigenlijk niet zo heel veel. Maar toen dacht ik van, ik ga gewoon zoveel mogelijk proberen te eten, dat ik dan veel energie heb om veel te wandelen. En ja, dus gewoon lang ontbeten op mijn gemakje en dan zo, ja, vertrokken op stap gaan. En wat ik dan zondag had gedaan was naar het centrum gewandeld van Rome, omdat ik ging daar naar een infopunt gaan waar je een Roma-pas kunt ophalen en ik zal het eens tonen. Kijk, dit is een Roma-pas. Je kan dat kopen voor 2 of 3 dagen. En dan kan je eigenlijk, met zoiets kan je dan gratis naar een museum, gratis een museum bezoeken. Dus te zien welke pas dat je hebt. Je kan 1 museum bezoeken gratis of 2 museums. En bij deze pas kon ik er 2 bezoeken. En dan kan je ook gratis de metro nemen en de bus en ook een deel van de treinen of zo, denk ik. Dus ik dacht van ja, als ik daar heel veel ga wandelen, is misschien dan de metro, de bus nemen wel nog makkelijk. Dus voilà. En toen ik onderweg was naar het infopunt om de Roma-pas te halen, kwam ik ja, het bekendste monument tegen, denk ik, van Rome. En dat was het Colosseum. Ja, het
is gewoon echt, als je dat ziet voor de eerste keer, is het zo gewoon heel enorm groot, heel imposant. En ja, je blijft zo eventjes stilstaan en er naar kijken en zo. Ja, met zo'n blik van, wauw, hoe hebben ze dat gedaan? Dus er waren ook ja, heel veel mensen die zo, toeristen zoals ik, gewoon ja, stoppen en dan kijken en foto's nemen. En ja, er was best wel veel volk. En je zal op de foto's ook zien dat er zo een koers was op dat moment. Die zondag was het. En dat was eigenlijk juist bij het Colosseum dat ze zo, ja, het zo wat aan het opzetten waren en zingen die dag dan eigenlijk koersen dan blijkbaar. Dus het was daar op dat moment eigenlijk vrij druk. En ja, zie mij niet dood, maar ik heb het Colosseum eigenlijk niet bezocht. En sommigen van jullie gaan nu misschien zoiets hebben van, maar als je naar Rome gaat, is dat toch een van de eerste dingen dat je gaat bezoeken. En ik kan daar zeker in komen. Echt waar. Maar ja, ik had al heel veel foto's gezien van het Colosseum. Om de een of andere reden sprak er mij minder aan om het te gaan bezoeken. Omdat ik zo iemand ben die liever dan ja, een museum bezoekt waarbij dat je verschillende dingen ziet. Ja, schilderijen en beeldhouwwerken en zo verschillende dingen. En ja, daarom het sprak mij zo wat minder aan. En ook ja, je ziet al een deel van het monument. Ja, je kan er niet naast kijken, maar ik ben wel blij dat ik er een aantal keren gepasseerd ben en dat ik een deel heb gezien, maar ik heb het dus niet ja, bezocht. Dus ja, ik hoop dat je het ergens kan begrijpen en mij kan vergeven. Moest jij enorm fan zijn van het Colosseum. Dus sorry daarvoor. Maar ik heb dus ja, andere museums bezocht. En dan ja, heb ik die dag heel veel rondgewandeld. Eigenlijk ging ik normaal gezien zo halverwege de dag dan terugkeren naar de Airbnb. Maar eigenlijk heb ik gewoon de hele tijd rondgewandeld en rondgekeken. En dan heb ik reservatie gemaakt bij een restaurant. En het heet Iari de Vino. En kijk, ik heb het visitekaartje mee van het restaurant Iari de Vino. En ja, ik had al ter voorbereiding op de reis al zo een beetje opgezocht qua restaurants. Of dat ik ja, iets kon vinden. Dan zo op het moment zelf te zoeken naar iets. En de reviews waren heel positief. En ja, het zag mij wel zo een leuk restaurantje uit. En ja, het restaurantje zit zo een beetje zo verborgen, precies zo tussen zo de straatjes in. En ja, het is een heel gezellig restaurant en het personeel is daar heel vriendelijk. En ik had een lasagne gegeten met een colaatje en water, want ik had echt super veel dorst. Het was zo warm. En van al het wandelen heb je gewoon ook echt dorst. Dus het was super lekker. En ik dacht van oké, over een paar dagen kom ik nog een keer terug. Ik heb daar dus dan uiteindelijk 2 keer gegeten, omdat ik het ja, gewoon daar heel lekker vond en te eten. En het was ook heel gezellig. En wat heb ik dan daarna gedaan? Het was dan zo al een beetje late namiddag ongeveer. Toen ging ik eigenlijk een boottocht doen, avondcruise of zo, dat ik had geboekt online. En ja, het was dan zo op de rivier van de Tiber. En we moesten daar dan ergens ja, op een bepaald punt bij de rivier dan opstappen. En ja, het ding was dat ik dan te voet ging van het restaurant naar dat punt. En ja, het was een beetje het probleem met die koers. Die koers was daar ja, zo op de plaats waar ik eigenlijk juist moest zijn, was het zo afgezet. En ik had zo'n beetje problemen om daar te geraken. Dus het was eventjes zo wat zoeken. Maar ja, ik heb mijn weg gevonden en ik was eigenlijk juist op tijd. Gelukkig, want ik moest zo ja, like een half
heb geen honger, ik heb gewoon dorst. Het is dan ook geen goed moment om dan iets te drinken waar alcohol in zit, omdat je dan ook nog meer dorst krijgt. Het was niet echt, ik had gewoon een aantal momenten echt heel warm. Ik had eigenlijk gewoon beter iets meegenomen van water, dus dat was niet zo slim. Maar ja, ik was er op date en ik zal ook een aantal fotootjes tonen van de boot. Dus dit was eigenlijk de boot. En het was ja, om 18 uur dat de boot vertrok en het duurde dan eigenlijk ja, een uurtje. En dan ja, een foto van de hapjes en dan een glaasje wijn. Maar ik heb er dus niet zo heel veel van gegeten, omdat ik gewoon echt ja, geen honger had. Ik had gewoon dorst. En ja, het was super leuk om in die boot te zitten en dan rond te kijken. Al de foto's zie je ook Kasteel Sant'Angelo of de Engelenberg. Heel imposant om te zien. En dan ja, van die mooie bruggen, zonnetjes hier. Dus het was een hele fijne cruise. En dan was de boottocht gedaan en dan ging ik terugkeren naar de Airbnb. En het was zo, denk ik, een klein uurtje wandelen. Maar het was eigenlijk niet het plan dat ik zo de hele dag ging rondwandelen. En daarom was, doordat ik dan veel ja, Google Maps had gebruikt, was mijn gsm eigenlijk bijna plat. En ja, het was nog een klein uurtje wandelen van het punt van de mededieper naar de Airbnb. En ik dacht van, oh nee, ga ik het nog halen? Ik kon toen eigenlijk mijn Roma-pas gebruikt hebben, maar daar zo niet echt bij stilstaan. En zo, ik weet het niet, ik had eigenlijk niet zo goed logisch nagedacht. Ik dacht gewoon van, ik moet op dates thuis zien te raken, want mijn gsm is bijna plat. En terwijl ja, je kan het ook wel aan mensen vragen, maar ja, veel mensen kunnen geen Engels in Italië. En toen dacht ik van ja, wat moet ik dan doen? En ik was zo een klein beetje aan het panikeren dat mijn ja, gsm ging uitvallen. Maar ik had ja Google Maps nodig om mijn weg terug te weten, want ik wist er niet van weten. En het was ja, toen ik juist toekwam in de Airbnb, viel mijn gsm uit. Het was echt, ja, de timing was, ik was eigenlijk net op date. Maar ja, ik weet het, ik ging het wel kunnen gevraagd hebben aan iemand. En dan ja, misschien ook gewoon de bus genomen hebben met de Roma-pas, maar zo. Ik weet niet, ik was niet zo goed echt logisch aan het nadenken. Dus mijn eerste gedachte was gewoon, ja, ik ga te voet gaan. En het was echt zo heel nipt. En ik was zo, kijk, oh nee, zo, nou maar 50%, 10%. En dan, ja, viel hij echt gewoon uit als ik in de kamer was. Dus het was echt zo, nog eventjes spannend. Maar ja, ik was toen terug in de kamer en ik heb nog nooit zoveel gewandeld. Maar ik had echt een heel voldaan gevoel. Maar mijn voeten deden echt super veel pijn. Echt. Ik heb, ja, ben heel sportief geweest die dag. Veel gewandeld. En dan heb ik gewoon nog een ijsje gehaald van toen ik bijna aankwam bij de Airbnb, zag ik dat er daar zo een ijssalon was. En ik dacht van, perfect, want ik had nog zin in iets. En ook om mezelf te trakteren. Ik vond dat ik mezelf iets mocht geven voor al het wandel. Ja, dat was dan eigenlijk de eerste dag in Rome. Dus superveel gewandeld. En dan de volgende dag, maandag, heb ik een aantal museums bezocht. En ik zal ook een aantal fotootjes tonen. Dus ik was onderweg naar het museum, Musei Capitolini. Als je dicht bij het museum bent, kom je het Forum Romanum tegen. En dat was blijkbaar ja, het oude centrum van Rome in de oudheid. En nu is het eigenlijk ja, een groot archeologisch park waar er ja, verschillende ruïnes staan. En het was eigenlijk wel een heel mooi uitzicht daar van boven. En dan kwam ik aan op zo ja, een klein pleintje. En daar had je dan het Musei Capitolini, waar je ja,
oudheid en de renaissance. En je vindt er zo beeldhouwwerken en portretten van Romeinse keizers en antieke filosofen. En het zijn zo ja, twee gebouwen die zo gelijk met elkaar verbonden zijn door een ondergrondse gang. En ik had het eigenlijk niet echt door, want ik ging zo binnen aan zo het rechter, aan het gebouw aan de rechterkant. Maar inderdaad, je komt daar dan zo van binnen. Ja, zo waren er heel veel hangen en trappen naar beneden en trappen naar boven. Eens ik uit dat gebouw kwam en ik ging naar de andere kant, dacht ik dat je ook daar naar binnen kon gaan. Maar hij zei zo, ik had het zo gevraagd aan iemand die daar stond. En hij zei van ja, de ingang is daar. Maar dus ja, blijkbaar is het eigenlijk verbonden, het andere gebouw, door een ondergrondse gang. En ja, dan vraag ik me af van, heb ik het eigenlijk allemaal wel gezien of niet? Oké, ja, ik denk dat ik wel het grootste deel heb gezien. En dan zo in het begin, ja, zag je een aantal beeldhouwwerken zo like op een klein pleintje. En dan was er daar zo een hele grote voet. Maar echt zo reusachtig. En als je daar zo je hand bij hield, was dat echt, ja, dat was echt super groot. En je had dan ja, ook like nog een stuk van een arm. En dan een hoofd ook, maar dat was echt heel groot, echt heel reusachtig. En dan binnenin had je ja, prachtige plafondschilderingen. En de deuren waren ook heel mooi, zo heel sierlijk en zo met bloemenpatroontjes. Het was echt, ja, van de ene zaal naar de andere zaal was er echt superveel te zien. Dan daarna ben ik naar de markten van Trajanus geweest. En daar zal ik ook een aantal fotootjes van tonen. De markten van Trajanus, ofwel Mercati di Traiano, als ik het juist uitspreek. Dat was oorspronkelijk een complex met zo heel veel winkels en kantoren in het oude Rome. En dat was toen ja, gebouwd in de periode van de keizer Trajanus. En qua vorm was het zo precies een half cirkelvormige complex. En ja, je kon er zo vrij rondwandelen naar buiten. En ja, je had zo een verzicht. En er stond zo een bordje van dat je moest oppassen voor de meeuwen. Omdat die ja, gingen kunnen pikken of zo. Er waren daar een aantal meeuwen die een nest hadden. En op de foto hier zie je een meeuw. De moeder waarschijnlijk en dan met een baby daarbij. Dus ja, gewoon om een jongen te beschermen. Dat ze waarschijnlijk dan ja, een beetje agressief of zo kunnen zijn. Maar dus ja, je kwam daar zo een aantal meeuwen die heel dichtbij van jou waren. En dan ja, ik was daar zo een beetje aan het rondwandelen daarbuiten. En ik kwam zo opeens, zag ik zo een Hades. En dat was van, ga ik kijken om en proberen er een foto van te nemen. En ja, hij was hem zo een beetje aan het schuilhouden. Ik had het toen opgezocht eens dat ik thuis was. En blijkbaar is dit een muur Hades. En hij heeft zo heel van boven en blauw van onder. Dat was wel leuk om te zien, want ja, dat kom je zo niet ja, direct tegen, zoiets of zo. Dus dat was zo heel toevallig en leuk, ja, om zoiets dan zo te zien passeren en zo. En dan daarbij bij Forum Romanum had je dan eigenlijk een museum. Het heet het Museum van de Keizer Fora, Musei Fori Imperiali. En daar kan je zo ja, objecten vinden die zijn opgegraven bij de verschillende fora in Rome. En daarin zie je zo delen van zuilen, stukken van kapitelen. Daar worden er zo beeldhouwwerken, reconstructies en architectonische resten van, ja, van de keizerfora tentoongesteld. Daar was het ook echt dat ik zo schrok van hoe groot dat wel niet moest geweest zijn. Het was dan zo een stukje dat je zag van een kapiteel. En dat was een heel groot stuk. En je ziet het hier op de foto's, dat dat eigenlijk ja, een stuk was die dan eigenlijk ja, bleek maar een klein stukje te zijn van een kapiteel of ja, een onderdeel van een zuil. En ja, hetgeen wat er dan
zelf waren er zo een aantal verdiepingen. En zou eigenlijk blijkbaar de bedoeling zijn dat ze alle verdiepingen zouden gebruiken om werken van uit verschillende fora tentoon te stellen. En nu waren er eigenlijk een aantal verdiepingen in gebruik. Maar dus er zijn er wel nog verbouwingswerken aan voor de verdiepingen die er nog waren. Om dan daar nog werken tentoon te stellen. Dus dat was wel een leuk museumbezoek. En ook heel rustig eigenlijk. Dus dat was wel fijn om te bezoeken. Een beetje weg van de drukte van Rome. Daarna heb ik mezelf nog een keer getrakteerd op een ijsje. Het was daar zo heel dichtbij, waren er zo trappen. En dan heb ik daar het ijsje gehaald, zoals dat je hier ziet op de foto. Het was heel lekker, het heeft enorm gesmaakt. Een klein 4 uurtje, om het zo te zeggen. En daarna ben ik naar een aantal souvenirwinkeltjes geweest. En bij deze souvenirwinkel had ik 2 totebags gekocht. En die had ik al eens getoond in de vorige video. Dus moest je de video gezien hebben van vorige week. Deze had ik toen getoond. Dit. En dit had ik daar gekocht. En ik was er al eerder gepasseerd bij dat winkeltje. En ik had die totebags zien hangen en ik dacht van oké, als ik de volgende keer in de buurt ben, ga ik eens binnen gaan en er een aantal kopen. Omdat ik op zoek was naar een leuk gadget, iets als herinnering van de reis. En dan heb ik nog naar een ander souvenirwinkeltje geweest. En die kaartjes had ik ook getoond in de vorige video. Dus deze 2 kaartjes komen van de andere souvenirwinkel. Met Buonanotte Rome en Ciao Rome. Dus voilà, leuke kaartjes. Dus ook wel best veel gewandeld. En dan de volgende dag had ik het Vaticaans Museum bezocht, naar Vaticaanstad geweest. Ja, en dat was wel zo een beetje iets stoms eigenlijk. Ik had een ticket gekocht op voorhand en ik ging eigenlijk normaal gezien de maandag gaan. Dus, en dat was zo een ticket, zo een skip the line ticket of zo. En dat is dan ietsje duurder dan de normale toegangsprijs. Omdat je dan zo de rij kan overslaan. En als je daar al eens bent geweest, ga je waarschijnlijk wel nog herinneren dat er daar een super lange rij staat, maar echt een super lange rij. En daar wil je eigenlijk echt niet staan. En zeker als het dan warm is het geen goed idee en is het beter dat je online tickets koopt. En die misschien wel ietsje duurder zijn, maar dan hoef je niet in die lange rij te staan. Dus ik had dat gedaan. En ik wist op voorhand dat de route van de Airbnb naar het Vaticaans Museum wel eventjes was. En toen dacht ik van met de Roma-pas ga ik dan met de bus kunnen gaan. Dus, en dan, eens het dan maandag was, dus eigenlijk ging ik dus oorspronkelijk maandag aan. Reden de bussen niet of zo. Ik had zo gelijk gezien dat er een melding was dat de bussen niet reden. Ik weet het niet zo goed wat. Maar het was iets heel raars, dus ik dacht van oei. Dus als ik de bus niet kan nemen en te voet is het te ver, want het was zo een dik uurtje wandelen. Zo 1 uur en een kwartier of zo denk ik. Dus dat was ietsje te ver om te wandelen. En toen dacht ik eigenlijk niet om de metro te nemen. En ging ik dan een taxi nemen. Normaal is dat iets dat ik niet zou doen, maar omdat er te weinig tijd was, kon ik dan eigenlijk niet anders dan een taxi nemen, denk ik. En ik had dan zo een app gevonden en dan dat ingegeven van de Airbnb naar Vaticaanstad. Dan ging dat zo 20 minuutjes rijden zijn en de taxi ging er in 2 minuten bij mij staan. En ik dacht van oké, ik heb iets gevonden en ik ga gewoon dan dat nemen. En het is dan maar zo. Maar ik had gewoon te weinig tijd nog die ochtend om te voet te gaan. En dus ik had dan zo die app gesloten en ging er
plots werkte die app dan niet meer en ik kon zo de locatie niet meer ingeven van het Vaticaanstad. Ik moest dan zo kaart ingeven, terwijl ik dat daarvoor niet moest doen. Dus ja, het was gewoon, het werkte dan gelijk dan toch niet. En toen dacht ik van, oh nee, wat moet ik nu doen? En het was eigenlijk, ja, echt bijna geen tijd meer. En ik wist gewoon niet goed wat ik moest doen. En ik ging eigenlijk sowieso te laat zijn. En toen dacht ik van, ja, oké, ja, dan ga ik gewoon niet gaan. En heb ik toen, ja, andere museums bezocht dan de maandag. Maar ik dacht van, ja, misschien kan ik nog een ticket vinden voor het Vaticaans Museum. De volgende dag voor dinsdag dan. En ja, de tickets waren uitverkocht, maar dat was ook wel te denken. En ik had ook geen zin om in die lange rij te staan en daar, ja, eigenlijk, blijkbaar is dat soms wel uren aanschuiven tegen dat je binnen raakt. En ja, toch een beetje online zitten kijken of ik iets kon vinden. En dan heb ik, ja, nog een ticket gevonden, maar het was met een gidsrondleiding in het Engels. Dus ik dacht, oké, ja, dan zal ik dat nemen. Maar het was dan wel nog een stukje duurder dan het andere ticket dat ik had. Ja, ik had zoiets van, ik wil wel echt het Vaticaans Museum bezoeken. En oké, ja, als het dan wat duurder is, is het dan zo. Het was eigenlijk, ja, mijn eigen schuld. Ik was gewoon te laat vertrokken en moest mij gewoon een beetje beter voorbereid hebben. Dat was het eigenlijk. Maar oké, ik had een ticket voor dinsdag. En dat was dan om 11:30 of zoiets. Ik dacht dat ik op tijd was vertrokken. Maar dat is blijkbaar toch niet zo op tijd vertrokken. En ik ging dan de metro nemen. Maar de metro had dan zo'n beetje vertraging of zo. Ja, uiteindelijk kwam het er dan op neer dat ik dan eigenlijk, ja, 5 minuten te laat was. Of zo. Of ja, wacht. Nee, eigenlijk was ik 20 minuten te laat. Als ik erover nadenk, je moest zo. Dus die, ja, rondleiding startte om 11:30 en je moest daar een kwartier vroeger zijn. En ik was er om 11:35 of zo. Maar ik dacht van, ja, dan gaan we misschien niet zoveel uitmaken en die groep had daar misschien wel staan. Dus voor rondleidingen met een hits moest je zo naar een andere balie gaan of zo. Ik zei zo tegen die vrouw aan de balie dat ik zo een beetje te laat was. Ja, zo in het Engels van I'm a bit too late. I don't know if that's a problem. Ik had like zoiets gezegd en dan, ja, ik weet niet of ze mij goed had verstaan of niet. Maar ze maakte zo een teken van het is goed en ze schreef zo op het ticket zo 11:30. En ja, ik dacht van oké, dan is het gelijk niet erg of zo. En dan stond ik daar dan en je had zo een soort een klein mini palletje A, B, C, D, E. Dus dat was dan waarschijnlijk voor de verschillende talen. Ja, Duits en zo en Engels en nog andere talen. Dus ik had dan E, ik moest dan naar E gaan. En ik stond daar dan en er waren daar zo een aantal meisjes die Engels spraken. Dus ik dacht van oké, ja, ik sta hier al goed. Maar ja, ik stond daar zo precies wel eentjes zo te wachten en ik dacht van ja, misschien had dan de rondleiding starten om 12 uur of zo, ik weet het niet goed. Maar ja, als ik die meisjes hoorde in het Engels praten, dacht ik van ja, ik zit hier al goed of zo. Dus ik dacht dat het wel in orde was, maar aan de andere kant dacht ik van, is de hits met de groep gewoon niet al door? Dus dat wist ik eigenlijk niet zo goed. En dan kwam er een grotere groep aan. En dat was zo precies één grote groep. En er was zo een man een aantal keer naar mij aan het kijken. Zo, kan je dat gevoel dat je zo de indruk hebt dat er iemand iets tegen jou zou willen zeggen en die persoon kijkt jou zo een paar keer aan. Dat je zo het gevoel hebt van, ja, dat is hier zo wat raar. Maar dat je zo de indruk hebt dat die persoon iets tegen jou wil zeggen. Wel, ik had zo dat gevoel met die man. Dat hij mij zo een paar keer aankeek en dat hij zo, ik weet het niet, ja. Ja, maar ik bleef daar dan gewoon staan en wachten. En dan kwam de hits. Het was in het Engels, dus ik dacht, oké, ja, dat is goed, het is hier in orde. En we gingen dan naar boven om dan de audio
oortjes. En dan, ja, liep ik langs die man. En die man zei dan, zo, are you one of my students? Zei hij zo. Dat was zoiets. Ja, ik had zo gezegd tegen hem dat ik van België was en zo. Ja, zei dat ik eigenlijk een ticket had voor de dag ervoor, maar dan te laat was en dan een ticket had met hits. En hij zei dan van, it's a good choice. You bought tickets with Kai of zoiets. Ja, ik zei het, ja, hij gebruikte dan zo een beetje humor of zo. En hij zei, ja, I thought you were one of my students, zei hij dan terug. En ja, oké, ik ging dan mee met die groep. En ja, ik was dan zo de laatste van de groep voor de oortjes te nemen, de audio. En bleek dat er zo, ja, geen audio meer zat in die doos. Ik denk dat de hitsen dan een doos kregen met dan de audio en dan dat er dan ja, een lijst wordt gemaakt van hoeveel personen er zijn voor de groep. En ja, ik kreeg dan geen audio. En ik stond er dan zo. Ik was dan zo aan het wachten. En dan kwam die hits naar mij. En dan zei ze zo van ja, you don't belong in my, you are not with my group. Of zoiets zei ze. Ik voelde mij zo een beetje zo iets gesloten zo. Maar ja, ze zei eigenlijk van dat het blijkbaar één groep was. En dat dat niet klopte dat ik daar dan bij was, omdat het echt een rondleiding was voor een klas. En dan ja, zei ze van, I'm very sorry. En ja, ik stond er dan zo. En dat was wel zo eventjes gênant. Maar ik dacht van ja, eigenlijk is het wel heel logisch. Ik was te laat. Het was eigenlijk zo. En die groep was gewoon juist doorgegaan als ik ja, daartoe kwam, denk ik. Het zou zoiets volgens mij geweest zijn. En ja, uiteindelijk, ik had een ticket. Zo, ik kreeg dan de tickets en iedereen, of je daar nu met een hits gaat, dus als je een duurder ticket hebt of niet, krijg je gewoon, iedereen krijgt hetzelfde ticket. Het standaard ticket dan dat je dan krijgt. En ja, dus ik wist van oké, ja, ik heb mijn ticket, dus eigenlijk kan ik in principe gewoon daar binnen gaan en dan is het gewoon zonder de hits. En dan dacht ik van ja, dan zal het maar zo moeten zijn. En ja, ik dacht toen ook zo van oké, dit zou wel gênant zijn als ik in een van die zalen wandel en ik die hits met die groep zie voorbij wandelen. Ik dacht van ja, er is een kans dat ik ze ga tegenkomen en dan gaat het wel zo wat awkward zijn. En dat ik toen ook dacht van ja, waarschijnlijk als ik daar ga wandelen in het museum, ga ik wellicht ook de groep tegenkomen waarin dat ik eigenlijk normaal gezien moest zitten hebben. Dus ja, dat was eventjes wel stom. De dag ervoor moest ik er eigenlijk op tijd zijn, maar niet genoeg voorbereid. En dan de volgende dag dus dan een nieuw ticket gekocht en dan ook niet op tijd zijn. En dan had ik van, ja, dat is niet goed van mij. Maar ja, oké, ja. Ik was er en ik heb dan gewoon rondgewandeld. Ik heb wel geen audio nog erbij gevraagd, want dat was dan nog een keer 8 euro of zo, denk ik. En ik had zoiets van, ja, ik ben hier al een ticket kwijt. Ja, door mijn eigen geld en die hits alle gemist. En ik dacht van, ja, ik ga er gewoon doorwandelen. En ja, het was echt gigantisch groot. En ik zal een aantal foto's tonen. Dus ja, het Vaticaans Museum is ja, een van de grootste musea ter wereld. En er is ja, een grote collectie van kunstwerken uit de klassieke oudheid en de renaissance. En er zijn heel wat ja, beschilderde kamers en ook heel wat religieuze voorwerpen die je tegenkomt. En ook moderne kunst kan je er ook terugvinden. Ik had zo een werk gezien passeren van Matisse. En dan een van die zalen heet blijkbaar de Kaartengalerij. En dat is een hele lange galerij met een prachtig plafond. Met allemaal zo ja, schilderingen en veel versieringen. En in die galerij vind je 16e eeuwse fresco's van kaarten. Je vond er ook zo ja, mozaïekvloeren met zo hele mooie prenten, ja, hele mooie
aan te zien. En het was er gigantisch druk, maar blijkbaar is het daar het hele jaar door super druk. En ik denk dat het wel niet zo het ideale moment was. Het was zo 11:30, dus ja, 12 uur. Dus het is dan eigenlijk beter dat je dan zo wat vroeger gaat, want het was dan echt in sommige zalen was het er super druk. En daarbij had je dan ook nog de Sixtijnse kapel met de beroemde fresco's van Michelangelo. En daar was het ook echt gigantisch druk. Je zag zo tafereelen die het leven toonden van Mozes en van Jezus. En een klein weetje, Michelangelo heeft blijkbaar een dikke 4 jaar bezig geweest aan het plafond van de kapel te beschilderen. Ja, het was heel mooi om te zien en ja, je werd er wel een beetje stil van. En je mocht daar dus geen foto's nemen en je moest ook de stilte respecteren in de kapel. Maar ja, met zoveel volk is dat moeilijk. Maar er was dus zo iemand die de hele tijd zo zei van dat je stil moest zijn. En ja, het was wel ja, gek om te zien. En dan ja, naar buiten gewandeld en dan kwam ik op het Sint-Pietersplein. En hier zie je een foto van het Sint-Pietersplein. Het is echt heel groot en er staan heel wat stoelen. En daarbij heb je dan ook de Sint-Pieters-basiliek aan de rechterkant. Die bevindt zich dus aan het plein en die basiliek staat bekend als een van de mooiste en de grootste basiliek van de wereld. En ja, je ziet er versierde muren en plafonds en kunstwerken, beeldhouwwerken. Het is een enorme grote kerk. Het is zo gebouwd in de vorm van een Latijns kruis, blijkbaar. En er kunnen er maar liefst 60.000 mensen binnen staan. Weliswaar, maar ik had dat opgezocht. Dus het is echt wel een hele grote kerk. Dus ja, dus dat was ook wel leuk om eens te zien. En dan daarna heb ik naar Villa Torlonia geweest. En dat is zo een klein ja, parkje met zo verschillende museums erin eigenlijk. En het eerste wat ik had bezocht was Serra Moresca. En dat is een klein bootje. Het is zo, ja, zo een kleurrijke serre die eigenlijk nog niet zo lang geleden de deuren heeft geopend. Het is vol met glas en loodramen en je vindt er zo speciale planten. Het is zo ja, een heel klein serretje. En het is gebouwd in Moorse stijl. Dus dat was wel heel leuk om te zien. En dan ja, heb ik daar zo nog een beetje rondgewandeld in het park. En heb ik daar zo een speciale vogel gezien, een parkiet. En hij heet blijkbaar een monniksparkiet of zo. En ja, ze hebben een oranje snavel en zo groene, blauwe veren en zo een witte, grijze buikachtig. En blijkbaar maken die heel veel lawaai. Maar je ziet die blijkbaar ook bij ons in Brussel of zo. Dus het is misschien dan, het is dan toch geen zo'n speciale vogel. Want je vindt hem terug op heel veel verschillende plaatsen, blijkbaar. Dus, en daarbij heb ik dan nog een villa bezocht. En nu zei die Villa Torlonia Casino Nobile heette het. En dat was een villa die toebehoorde aan de familie Torlonia. En dat was een villa waar je ja, voorwerpen kan terugvinden die van die familie waren eigenlijk. En de laatste bewoner was een zekere Benito Mussolini. En hij was een Italiaanse dictator die de villa huurde voor een bepaalde periode. En het is dan gerestaureerd geweest. En in een deel van de villa zie je dan ja, foto's met voor en na. Dus er is echt wel heel veel werk aan geweest. En je vindt er handgeschilderde werken terug op de muren, op de plafonds. Ook wat beeldhouwwerken. En dan ook meubilair van vroeger vind je er ook nog terug. En ja, ook hele mooie versieringen op de deuren. En dan had je zo in het midden een soort van een balzaal met prachtige plafondschilderingen. Het was echt heel mooi om te zien. En dan was er ook in een ruimte dat je dan een deeltje terugvond van de mozaïekdeeltjes. Dat was ook een heel mooi patroon, vond ik. Dus heel veel
schilderingen te zien en dan ook een mooie plafondschilderingen in een van de slaapkamers van de villa. Dus dat was echt heel mooi om te zien. En daarbij bij het park had je dan nog iets. Dat was Casina del Civit. En ik zal ook een foto tonen. Weliswaar achter een hek. Casina del Civit, of het Uilenhuis heet het blijkbaar ook. Omdat er heel veel glas in loodramen zijn met een werk van een uil in verwerkt eigenlijk. En dat was een plek waar de familie Torlonia kon terugtrekken. En na bepaalde tijd had iemand van de familie, en dat was een prins blijkbaar, intrek genomen in het huisje en toen liet hij het wat verbouwen. Dus dat is zo'n beetje het verhaal achter het museum. Dus misschien ja, voor de volgende keer dat ik daar terug naartoe kan gaan en het museum bezoek. Dus het was een heel leuk parkje. En dan teruggekeerd naar het centrum. En dan heb ik terug geweest naar Iari di Vino. En opnieuw een lasagne gegeten, want ik vond die lasagne super lekker. En ja, genoten van eigenlijk de laatste dag van de reis. En dacht van na iets te eten daar gewoon nog een beetje rond te wandelen in de straten. En het sfeer was echt zo fijn. Het was echt zo, het was warm, maar de zon was al zo een beetje aan het zakken. En het was zo leuk, omdat, ja, ik weet het niet, ik kreeg zo echt een heel leuk gevoel. En ik voelde me, ja, ik voelde me echt zo, ja, gewoon voldaan, denk ik, van de reis. En ik was eigenlijk echt aan het genieten op dat moment, zo daar gewoon rondwandelen en op mijn gemak en niets moet, alles mag. En ja, ik had zo een graffiti-werk tegengekomen en ik had daar nog een foto van genomen en dat is misschien ook wel iets, dat moest ik terugkeren naar Rome. Zo doen, zo een graffiti-tour doen, want blijkbaar bestaat dat of zo. Ik vind dat wel leuk om zo te zien, die graffiti-werken op de muren, op de gevels. Dus ja, wie weet, misschien iets voor de volgende keer. En dan, ja, dus de volgende dag was het dan terug richting België. En dan weer ja, de trein genomen. Ja, de vlucht was deze keer een stuk comfortabeler. Ik had een boek meegenomen. Ik moest zo eventjes wachten in de luchthaven en ik heb daar dan een beetje gelezen. En ja, er was zo een klein beetje vertraging met de vlucht, maar ik kon nog juist de laatste trein nemen naar huis. En voilà, ja, dan was ik thuis met heel veel leuke herinneringen. En ja, het was echt een super leuke ervaring. En dat is iets dat ik zeker nog een keer zal